Jezus en Maria en Jozef zitten met de diertjes in een stal. In een stal. Oh. In een stal. In een stal. En de engeltjes in het donker gaan ze zingen. En Jezus is niet is geen koning, maar een hele speciale koning. En mama lacht uit, maar Jezus is de Zoon van God. Ja, dat is zo. Mama heeft je wat geleerd. Dat heb jij niet op een christelijke school gestopt. Erg, hè? Dan had je haar kunnen helpen. Isis, vind je Jezus ook een speciale koning? Nee, mama, het is een speciale koning. Oh.